zorgmedewerkers en FNV Zorg en Welzijn demonstreerden vrijdagmiddag tegen de sluiting van de Hoenderloo-groep door Plurijn. Die sluiting heeft gevolgen voor de 400 medewerkers en 200 jongeren. Tientallen mensen kwamen vrijdagmiddag samen bij het hoofdkantoor van Plurijn, maar vingen daar bot omdat de verantwoordelijke bestuurder niet op de locatie aanwezig was. De verzamelde handtekeningen werden door een andere medewerker in ontvangst genomen, maar daar namen de aanwezigen geen genoegen mee. Ter plaatse beloofden zij al nieuwe acties. En dan komen we heel snel terug met nieuwe initiatieven. En dan rekenen wij erop dat niet alleen jullie er weer zijn, maar met nog meer collega's.